Natuurlijk werd door de Nederlandse popfans ook verkozen het meest favoriete duo. Ja, het is een hele harde strijd geworden tussen Kiki Dier en Elton John en Rosie Andres. Nou, je ziet het winnende duo zit hier naast me. Inderdaad, jullie hebben gewonnen. Rosie met Andres, van harte gefeliciteerd uiteraard. En Andres, aan jou een vraag. Je bent ontzettend bekend als zanger, maar daarnaast ook bekend als tekstschrijver. Kun je wat titels noemen wat jij geschreven hebt zo? Nou, titels is ontzettend moeilijk hoor. Ik ben ontzettend slecht in het onthouden van titels en van namen. Maar wat betreft dus het schrijven en componeren van nummers voor andere mensen. Deze activiteiten breidt zich alleen maar uit in, in Europa, mag ik zeggen. En nou ja, namen. Er zijn er zoveel, weet je. Ik vind het ontzettend moeilijk om over hetzelfde te vertellen daarover. In ieder geval, het gaat goed met Andres, zowel als zanger en als tekstschrijver. En Roosje, bij jou. Met jou gaat het ook erg goed. Je ziet er fantastisch uit trouwens. Ja. Zeg, de activiteiten zijn niet alleen in Nederland van het duo Roosje Andres, maar ook in het buitenland, hè? Ja, in Duitsland onder andere. Het begon allemaal met een promotieoptreden voor de DDO of TDU. Dat is zo'n discjockey-organisatie. Ja. En vanaf die tijd is het ontzettend goed gegaan. Heel veel optredens in televisies. Zeg, ik hoor iets over Rusland. Wat is dat? Ja, dat is een tournee die we aangeboden gekregen hebben. Okay. 40 dagen of 50 dagen. Maar, binnenkort dus 40 dagen naar... Oh, dankjewel. Ja, dankjewel, dankjewel. 40 dagen naar Rusland, niet te geloven. Ah, kijk aan. Nog even een paar woorden voor jou uit Russisch, lukt dat? Oké, mijn kinderplaats gitaar op het leu. Jij kookt nog een netje zien en knast nou, hè? Dat was even Andres in het Russisch. Oké, van harte gefeliciteerd. Even een hand. Gefeliciteerd. Rosie, gefeliciteerd. Op je wang, op je wang. Drie keer. En dan gaan wij onmiddellijk terug naar onze top 10 van 1976. En dan zien we dat op de zesde plaats genoteerd staat. De formatie Chicago, If You Leave Me Now.